Deze webinar is een stuk van een tweedelige reeks rond databescherming. In dit deel leggen we je uit wat je moet weten over de GDPR. Onze persoonsgegevens zijn waardevolle data. Het is belangrijk om ze goed te beschermen. De nieuwe Algemene Verordening tot Gegevensbescherming legt de regels om persoonsgegevens te beschermen preciezer vast. Deze is ook gekend als de GDPR, of de General Data Protection Regulation. In dit deel geven we een kort overzicht over de GDPR-wetgeving. Wat is er nieuw? Voor wie is deze bedoeld? Om welke gegevens gaat het? Wat houdt het in om gegevens te verwerken? Hoe moet ik de gegevens beschermen? Welke risico's loop ik? En hoe ga ik in geval van incidenten om met onderaannemers? Als bedrijfsleider van een KMO weet ik dat mensen erop rekenen dat mijn bedrijf hun persoonsgegevens met veel zorg behandelt. Ze vertrouwen deze aan me toe. Bovendien moet ik me, zoals alle bedrijven, aan de wet houden. De principes in de GDPR zijn niet nieuw. Wie vandaag aan de Belgische privacywet voldoet, heeft al een flinke basis om de GDPR te implementeren. Maar wat is er nu nieuw aan de GDPR? En waar moet je specifiek rekening mee houden? De wetgeving introduceert specifiek het recht op overdraagbaarheid. Dit wil zeggen dat eigenaars van persoonsgegevens meer controle over hun gegevens krijgen. Verder is de GDPR duidelijk over de verantwoordelijkheid, waarover later meer. Het biedt voor het eerst speciale bescherming voor de gegevens van kinderen en het versterkt de controleautoriteiten. Voor wie geldt deze wetgeving? De GDPR beschermt de persoonsgegevens van iedereen in de Europese Unie. De wet is dus van toepassing op alle ondernemingen die persoonsgegevens van Europese burgers verwerken, ook als de onderneming niet in de EU gevestigd is. Welke persoonsgegevens worden nu juist beschermd in de wet? Alle gegevens die direct of indirect verbonden zijn met een identificeerbare persoon. Dit is naast de naam ook een adres, zowel fysiek als elektronisch, zoals een e-mailadres of een IP-adres. Andere officiële identificatiekenmerken, zoals een nummerplaat, een rekeningnummer of telefoonnummer. Bepaalde persoonlijke kenmerken en gewoontes, zoals gezinssamenstelling, religie of seksuele geaardheid en andere gegevens, zoals bepaalde aankopen of verplaatsingen. Dit is allemaal nog steeds redelijk abstract, maar wat wil dit nu zeggen voor mijn bedrijf? Wel, de meeste KMO's verwerken heel wat persoonsgegevens. Gegevens van personeel, zoals contactgegevens, gezinssamenstelling, salaris, bankrekening en allerhande loopbaangegevens. Ook klanten en leveranciers delen vertrouwelijke informatie, zoals aankopen, budgetten en ga zo maar door. En dan nog de gegevens van bezoekers, die zowel fysiek als virtueel worden verwerkt. Als ze inloggen op de website of wanneer ze een kantoor bezoeken, laten deze gegevens achter. Op het ogenblik dat we die persoonsgegevens vragen, zijn we ze eigenlijk al aan het verwerken. Onder het verwerken van gegevens verstaat de wet het verzamelen, registreren of bewaren, wijzigen, raadplegen, uitwisselen en verwijderen. De GDPR is bedoeld om al deze gegevens te beschermen. Om aan deze wetgeving te voldoen, moet ik er dus voor zorgen dat persoonsgegevens niet in verkeerde handen komen of gebruikt worden om schade te berokkenen. Ik moet er ook op toekijken dat persoonsgegevens niet zonder mijn goedkeuring worden gewijzigd. Ik zorg ervoor dat ze niet langer bijgehouden worden dan nodig. De wetgeving vereist vaak dat ik de eigenaars toestemming vraag om hun persoonsgegevens te verwerken en hen informeer wat ermee zal gebeuren. En ik zorg ervoor dat eigenaars gemakkelijk hun persoonsgegevens kunnen doen overdragen naar een andere verwerker. Als ik gegevens verlies of als er gegevens gestolen worden, moet ik dit melden aan de betrokkenen en aan de Gegevensbeschermingsautoriteit, vroeger de Privacy Commissie. En wat als gegevens worden verwerkt door onderaannemers? Ook onze onderaannemers moeten de wet respecteren.
Zulke onderaannemers kunnen het sociaal secretariaat zijn. IT-partners die instaan voor de hosting, het netwerk, de beveiliging en de webtoepassingen. Maar ook consultants die voor mijn organisatie en wat als gegevens verwerken enzovoort. Onder andere door goede contracten op te maken, kan ik mee de persoonsgegevens beschermen. Welk risico loop ik nu? Als ik de regels niet volg, kan ik een sanctie oplopen. Dit kan een waarschuwing zijn, maar ook een administratieve boete die kan oplopen tot 4% van de omzet. Je kan zelfs een verbod krijgen op gegevensverwerking. Als ik persoonsgegevens niet genoeg bescherm, kan ik het bedrijf serieus in moeilijkheden brengen. Het kan voor imagoschade zorgen, waardoor klanten wegblijven. Als iemand anders toegang krijgt tot privégegevens, kunnen opdringerige e-mails gestuurd worden of virussen verspreid worden. Het kan uiteindelijk zelfs een faillissement veroorzaken. Het volgen van de wet draait dus om veel meer dan de mogelijke geldboete die erboven hangt. Echter, geen nood. Als je de stappen die in deel 2 aan bod komen goed volgt, loop je weinig risico om deze nare gevolgen mee te maken.